Hé, waar is dat? Weet ik niet. Dat weet ik net. Ja, dat is mooi. Maar mag ik vertellen, wat is het voor idee? Hoi. Waar gaan we heen geweest? Weet ik niet. We hadden het ziekenhuis geweest, hè? Ja. Ja, en waar weer dit ziekenhuis? Weet ik niet. Waar lag je erin? Sander toch? Samen. Sander lag in het ziekenhuis. Ja. We hebben even op visite geweest, hè? Oh, zo'n dikke tuur, ja. Ja, dat vind ik het mooi. Die zou mooi zitten, hè? Ja. Maar wat was toen van de morgen hier? Op squallen. Was het Sinterklaas, jongen? Ja. Wat wie Sinterklaas? Weet ik niet. In de poppenkastpop, toch? Ja. Ja. Die Mathilde. En had ze ooit pepernotenbak? Ja. En wie is het lekker? Ja. Mooi. Shit, ik was er even op wel. Tata. Dat vind ik wel mooi, hè? Nou, sinds ik dag? Sinds ik dag? Ai. Dikke ja. Hondje. Ada. Mayra,